Hallo allemaal, het is weer eens tijd voor een shopblog. Niet omdat ik zo waanzinnig veel heb geshopt, maar de laatste keer was toch alweer 2-3 maanden geleden. En in de tussentijd is het salesseizoen natuurlijk geweest en bereiden we ons voor op een nieuw modeseizoen. Dus wat ik vooral heb gedaan is op mijn favoriete merken zoeken in de uitverkoop, zoals Gunny, maar ook een aantal nieuwe collectie-items zijn in mijn leven beland. Ik hoop dat je het leuk vindt. Ik ga alles voor je aantrekken. En dit is een beetje mijn starter pack voor het lenteseizoen. Dit is het type item waar ik op dit moment helemaal obsessief mee ben. Namelijk strakke kooltruitjes met zo'n laag colletje. Ik vind dit zo mooi en chic. En ik draag eigenlijk heel vaak hele oversized tops. Maar ik ben nu wel heel erg into een strakkere bovenkant. Deze is van Another Stories. Uit mijn hoofd is die €29. Hij heeft een hele mooie naad die over de mouwen loopt. Gunny heeft ook iets wat hier heel erg op lijkt in de collectie op het moment. Dus it's in the air. Het volgende item werd gebruikt op een shoot waar ik was. En vond ik heel erg mooi en kon ook niet meer terug naar de winkel. Dus heb ik overgekocht van de styling. Dit is zo'n typische zijde look rok die je nu heel veel ziet. Eigenlijk een beetje een antwoord op de zijde slipdress die we de afgelopen jaren heel veel hebben gezien. Maar dan iets veelzijdiger om te stylen. Deze kun je ook met een mooi strak crop topje, maar ook met een groot t-shirt of met een zijde cami topje. Of met een, wat ik heel mooi vind, een heel smal longsleeve topje of kooltruitje erin. Deze is van de Topshop waar ze hem in heel veel varianten hebben. En ik weet dat ze deze bovenste naad hebben aangepast zodat hij platter op je buik ligt. Dit zijn namelijk echt hele unforgiving items. Dus elk klein mini buikje zie je. Maar door deze naad valt hij in ieder geval iets flatteuzer. Hele mooie chique kleur waar ik denk ik heel veel gebruik van ga maken. Dus zeker een aanwinst. Some things never change. Een luipaard aankoop. Dit is een canvas tas van Gunny. Hij is wel vies geworden op de een of andere manier. Ik heb hem ergens tegen aangezet. Ik weet niet wat. Het fijne hieraan is dat hij een drukknoopje boven heeft. Dus je kan hem ook goed dicht doen. En hier past gewoon een laptop in en papierwerk en dat soort dingen. Ik ben namelijk zo iemand die geen professionele werktas heeft. Een mooie leren tas. Ik ben altijd met kleine canvasjes aan het sjouwen. En ik wilde iets wat in ieder geval een beetje professioneler staat. En iets steviger is en ook een fijne weekendtas is. Dus dat vond ik een hele fijne aankoop. En ik heb hem sindsdien elke dag gebruikt. Een andere aankoop in afwachting van warmere temperaturen is deze bike short of cycling short. Het is eigenlijk een soort afgeknipte legging van hele stevige stof. Die doet denken aan een wielrenbroekje. Deze trend zien we natuurlijk al een jaar of twee. En ik was altijd een beetje huiverig, want ik zag dit bij 2 meter lange Bella Hadid benen. En ja, dan staat alles natuurlijk. Maar can I pull this off met 1,61 meter? Dat was mijn kwestie. Nou ben ik gewoon gaan experimenteren. Deze was £16, dus geen diepte investering. En ik ben helemaal verliefd geworden. Want het is eigenlijk zo'n leuk, veelzijdig item waar je alles mee kan. Ik draag ze bijvoorbeeld met hele oversized t-shirts en dan zo'n randje legging eronder. Of met zelfs een heel sportief croptopje, bijna als een sport-BH. En dan een hele oversized blazer, zoals deze eroverheen, zodat je billen wel bedekt zijn, maar je wel dat hele gestroomlijnde silhouet houdt. Ik ben echt heel blij mee. En Stephanie Broek tipte mij deze, specifiek van de Urban Outfitters, dus dat was een goed advies. Ik had een tijdje terug een samenwerking met Hudson's Bay. En als onderdeel daarvan mocht ik wat dingen bestellen op hun webshop. Wat natuurlijk het leukste is aan je baan ever. En toen kwam ik dit setje tegen met lila kant. Nou ja, roze lila kant, groen en dit nude tintje. En ik vond deze kleurencombinatie zo ontzettend mooi. Echt een van de mooiste combinaties die ik in tijd heb gezien. Ik blijf hier gewoon naar kijken. Elke zomer koop ik ongeveer 2 mooie swimwear items. En swimwear is iets waar ik vaak toch wel zoek naar een beetje die tussencategorie van merken van iets luxere badpakken en bikinis die echt met zorg voor je lichaam worden gemaakt. Met fijne stoffen, mooie kleuren, mooie fits. Want ik vind in een bikini of in een badpak wil je je vooral wel fijn voelen. Dus dan vind ik kwaliteit wel iets belangrijks en iets fijns. Nu kwam ik op Instagram een heel leuk merk tegen. Ik weet niet waar het precies vandaan komt. Het heet Hunza G. Ik denk de hele tijd aan Hondels, mijn knuffelhond. En ik zag dit bij een heel leuk meisje, Monique heet ze. Ik zal haar even ergens een beeld laten zien. Ik heb haar laatst ontmoet bij dat Fabienne Chapeau event. En zij is echt wel een leuke, toegankelijke, inspirerende chick op Instagram. Ik zag dit bij haar geloof ik. En toen dacht ik, wow, dit is zo mooi. Dit is ook
een stof die op mijn lichaam heel goed gaat werken. Ik heb wel wat curves en dergelijke, maar wel een beetje een zandloper figuur. Dus dingen die zich echt naar je lichaam vormen zijn voor mij heel goed. En dit is een one size badpak en het rekt zich eigenlijk gewoon uit waar nodig. Bijvoorbeeld bij borsten en billen, maar verder sluit het gewoon mooi aan. En de kleuren vind ik heel luxe en iets volwassener dan ik tot nu toe misschien heb gekozen in swimwear. Dit vind ik ook een heel mooi detail. Ik heb deze besteld en deze. Ze zijn net binnen. Ik moet eigenlijk nog even kiezen of ik een van de twee ga houden of wat ik ga doen. Ik vind ze in ieder geval allebei prachtig. Echt een aanrader, zeker als je een beetje een vergelijkbare lichaamsbouw hebt als die van mij. Dan een accessoire waar ik eigenlijk nu weinig van heb. Dit is een hele fijne classic leren riem van Another Stories. En die gebruik ik onder andere om een blazer mooi dicht te binden. Maar ook in een jurk bijvoorbeeld, in de taille is hij mooi. Je kunt hem in een broek dragen, maar hij is echt heel breed. Ik heb zelf bijna geen jeans waar dit in past. Dus ik gebruik hem echt als riem om vooral in je taille een accent te geven. En op het moment vind ik dit heel vet in een blazer. Even over de liefde van mijn leven, mijn nieuwe Yeti coat. Hallo. Ik denk dat je wel weet hoe dit is gegaan als je mij op Instagram volgt en misschien ook wel in mijn vlogs. Dit is een jas die ik al de hele tijd op het oog had bij de Bijenkorf hingie in het luxe designerstukje van Dries van Noten. Nou, Dries is natuurlijk niet de meest betaalbare ontwerper, maar wel een die ik enorm waardeer. Een Belgisch modehuis is het. Ze maken de mooiste spullen met de hand vaak en met zoveel zorg. Ik zag deze jas en ik was meteen totaal in love met het statement dat het maakt en de kleuren en hoe daar een soort groene veertjes in zitten die weer van een andere stof zijn. En toen was hij op een gegeven moment in de sale bij de Bijenkorf. Maar ik bleef maar wachten en hopen dat hij nog verder afgeprijsd zou zijn. Hij was 50% en ik wilde gewoon 70%. Maar sommige modehuizen gaan niet mee in de 70% ronde. Dat was bij Dries ook het geval en ik was aan het twijfelen. Ik ben 3 keer teruggegaan, passen, weer uitdoen, foto's maken. Maar ik vond het toch moeilijk te verantwoorden om zoveel geld uit te geven aan een kledingstuk. Hij was toch nog een paar honderd euro. Op een gegeven moment was hij weg en toen had ik dus onwijze spijt. Toen wist ik dus, oké, ja, één zo'n statement jas, die heb je dan, die draag je 20 jaar, want iets beters dan dit ga je gewoon niet tegenkomen. Je had het moeten kopen. Ik was helemaal sad en toen plaatste ik een Insta-story over the coat that got away. En toen kreeg ik een tijdje later een bericht van iemand, het zusje van Lizzie, Charlie, en zij zei, wat als ik je vertel dat ik weet waar die jas is? Dus het was meant to be. En toen heb ik hem van een vriendinnetje van haar overgekocht. En nu is hij in mijn leven. Dan een aankoop die al een tijd terug is gebeurd. Misschien zelfs voor mijn shoplog in december. Maar ik probeer even zoveel mogelijk dingen bij elkaar te pakken. Het is een soort leggingbroek die ik gewoon even moet tippen. Omdat ik dit zo vaak en met zoveel plezier draag. Het lijkt helemaal niet boeiend. Het is eigenlijk een soort hele dikke glanzende legging van Another Stories. Hij zit hoog in je taille en hij heeft zo'n streep over het midden van je been. Zo'n soort plooi. En dit houdt een beetje het midden tussen een nette broek, een discobroek en een legging. Waardoor je hem op allerlei manieren kunt dragen. Ik draag deze bijvoorbeeld met superhoge zwarte glitterhakken en een mooi t-shirtje met uitgaan. Alsof ik ooit uitga, maar bijvoorbeeld bij een leuk etentje. Het is net een iets meer gepolijste look dan bijvoorbeeld een legging. Maar hij zit 10 keer zo lekker als een jeans. Ik moet zeggen dat ik echt ben begonnen bij de luxere items voor het nieuwe seizoen. Ik maak altijd een hele uitgebreide lijst van wat er nog mist in mijn kast en wat echt de investment pieces gaan zijn. En wat ik heel erg miste was een luxe platte schoen. Nou zitten er in mijn Fred collectie ook 2 paar sandaaltjes die ook in deze categorie vallen. Dus dat is heel mooi. Dan heb ik meteen echt een collectie in mijn kast staan. Dit is iets wat ik heel erg miste. Ik heb altijd van die hele grote chunky zwarte leren sandalen. Echt bijna als Birkenstocks. Maar een elegant leren sandaaltje wat onder een jeans kan. Maar zelfs onder een pak kan. Maar ook onder een jurk kan. Waarin je ook uit eten kan op vakantie. En dan niet op een hak hoeft bijvoorbeeld. Dat miste ik heel erg. Deze vond ik bij My Teresa van het merk Boy met de dubbele ei. En ze zitten echt als gegoten. Het is echt het mooiste wat ik ooit heb gezien. Zo chic vind ik deze. Ze deden me een beetje aan oude Celine schoenen denken. De kleur waar bijna een soort pistache zweempje overheen zit, vind ik zo chic. Echt een geweldige aanwinst.
Dan nog een sale aankoop. Ik ben echt een goede sale hunter, al zeg ik het zelf. Wat ik vaak doe is favoriete items zoeken op alle mogelijke webshops. Bij Corbin Farfetch, MyTheresa, wat dan ook. Of je favoriete webshops zoals een Another Stories in de gaten houden. Dat je precies weet wat waar allemaal te vinden is. En als de sale bezig is, dan komt er vaak op dezelfde dag van de week weer een volgende afprijzingsronde. Dus stel op dinsdag begint de uitverkoop bij de Bijenkorf, dan zal 2 weken later weer op dinsdag waarschijnlijk de volgende ronde beginnen. Dus met meer kortingen. Dus zo zijn er allemaal slimme trucjes. Dit is een paar schoenen dat ik op het oog had. Deze sneakers van Calvin Klein. Best wel lomp en chunky, maar vind ik zelf wel heel cool. Vooral bij een wat meer vrouwelijke outfit, zoals een jurk met een print bijvoorbeeld. Het geeft wel een stoer tegenwicht. Wat ik dan altijd doe, is gewoon heel goed in de gaten houden waar ze zo'n schoen of item allemaal verkopen. En dan steeds blijven kijken wanneer de volgende sale ronde ingaat. En ook hoeveel er nog van iets is. Een ander item uit mijn Hudson's Bay bestelling is dit mutsje van Le Bonnet. Die heb je misschien als je echt een hele trouwe vlogkijker bent al wel vaker voorbij zien komen. Want ik heb ze ook in het grijs, blauw en lichtroze gehad. Ik heb deze mutsjes echt altijd op. Maar ik raak ze ook heel vaak kwijt. Mutsen en handschoenen zijn echt mijn worst case scenario, want ik laat het gewoon ergens liggen of ik weet niet wat er gebeurt. Maar het is me echt al heel vaak overkomen dat ik zo'n mutsje kwijt ben geraakt. Dit is dus al mijn 4e of zo. En ook die leren wanten die ik heb, is ook al mijn 2e of 3e paar. Zeker mijn 3e wel. Set. Dit is een top die ik onlangs kocht en met korting kon kopen van Proenza Schuler. Het is iets waar ik al heel lang naar aan het kijken ben. Proenza Schuler heeft namelijk al, zolang als ik me kan herinneren, een jaar of 8 of zo, dit soort tie-dye long sleeves, ook met kool, in hun collectie zitten. En elk seizoen verandert de print of de kleur of de samenstelling een beetje. Maar dit is echt wel hun classic. En nu ik naar Amerika ga, naar Arizona, waar zij onlangs een mega event hebben gehad met een Arizona parfumlancering, dacht ik, hoe leuk zou het zijn om daar dan de classic van tie-dyes te dragen. Een t-shirt van hun. Ik ben er heel blij mee. Hij heeft hele lange mouwen. Ik vind hem echt perfect. En ik geloof ook wel in de filosofie van één perfect item hebben. Dus dat is deze geworden. Dit is een top uit de nieuwe collectie van Gunny. Ik had deze aan op een fotoshoot en toen vond ik hem zo te gek dat ik dacht, ja, dit is wel echt zo'n soort funky print van nu, maar dan met een heel klassiek silhouet en een mooie pofmouw. En hoe leuk zou dit ook zijn in Amerika. Dus ik heb deze wel een beetje voor de gelegenheid gekocht ook wel. Omdat ik dacht, die fotografeert daar echt geweldig. Maar het is ook iets wat je daarna op 101 manieren kunt blijven stylen. En ik vind het iets verrassender dan een gewone witte blouse. Ik zie wel dat ik er al een beetje make-up op heb gekregen van shownieuws gisteren. Dat is wel echt balen. Wat ook heel grappig was, is dat ik deze op Instagram postte en dat Britt Dekker mij toen een bericht stuurde dat ze dit ook moest. Dit item valt in dezelfde categorie en ik miste dat heel erg in mijn kast. Van die dunne colletjes om laagjes mee te maken en onder een blazer te dragen of onder een longsleeve te dragen of onder een jurk te dragen. Vandaar dat ik die in 2 best opvallende prints heb gekocht. Ik had namelijk al 1 zwarte, dus wat dat betreft ben ik nu helemaal settled. Deze zag ik in een shoot met Loisa Lamers, nu in de Linda Meijden. En die is ook van Gunny, waar ik ook een perskorting heb. Dus dat scheelt ook wel. Maakt het voor mij ook iets toegankelijker om daar iets te kopen. En hun kooltruitjes zijn over het algemeen ook wel de betaalbaardere items uit de collecties. Dus dat is wel fijn. Ik vind dit een hele mooie volwassen manier van kleurgebruik. Heel mooi met zwart ook. Dus het is een beetje een experiment, maar ik ben heel benieuwd hoe ik dit allemaal ga dragen en hoe vaak. En ik heb hem nu al 2 keer aangehad, dus dat is een goed teken. Dan als laatste item nog een sale vondst, ook van Gunny. Ik zit heel erg in mijn Gunny tijdperk. Het is ook als je dan iets meer wil zoeken naar items die niet van de High Street komen, dan kom ik toch snel bij een Gunny of een Baumund Verdkaart uit of dat soort winkels. En ik heb deze in een large gekocht omdat ik dat heel tof vond om over zo'n bike short te dragen. En het was echt een paar tientjes, dus een hele fijne koop. En ik vind hem heel cool en edgy. Ja, een goed t-shirt is toch wel echt een must in de zomer. En hiervoor, eigenlijk omdat ik het een leuke kleurencombinatie vind, hangt een van de tasjes uit mijn nieuwe Fred collectie die in april uitkomt. Een klein teaser. Er zit een print in en een aantal kleuren lakleer die ik echt te gek vind. En dit appeltje schoen is wel een van mijn favorieten omdat het met alles heel mooi combineert. Ook met beige en zwart, maar ook met uitgesproken kleuren. En
We hebben heel erg nagedacht, wat zijn nou opvallende uitgesproken tints die wel bij alles combineren. Ook bij jeans en bij mooi zwart-wit beige. Dus deze en ook dat kleine lila vriendje, die kun je in april shoppen. En het grappige is, vind ik, dat ze dus helemaal in het kleurenpalet van mijn lente wardrobe passen. Daarom heb ik ze er even bij gehangen. Ik vind het heel grappig om te zien dat ik dus bewust of onbewust heel erg neig naar bepaalde tinten op dit moment. En dan nog met een vleugje denim en wat zwart en donkerblauw erbij en dan ben ik helemaal set. Ik hoop dat je deze video leuk vindt en dat je hebt genoten van alle outfits en aankopen. Laat me zeker even weten wat je het leukste item vond in de comments of wat je helemaal niet voelde. Ik ben benieuwd naar je mening en ik hoop dat je even een thumbs up wilt doen als je deze video leuk vond. En je natuurlijk niet vergeet te abonneren. Tot in de volgende video. Dankjewel. Doei!